Dit is het pronkstuk van de foyer. Een ijzeren beam als ode onder boek die het sneuvelen voor de nijbouw. En dat zelfs een beam wieken mast, dat zei het genoeg hoe de noodzaak van extra ruimte. Dat weer vanwege de krapte die we hier hebben met concerten en lezingen. Ja, dan heb je pauzes en wij met al die mensen heen. Dan moet ze toch een hele nauwe gong. Werd je nauwelijks binnen van de loons kennen. Nou, en dan krijg je in de kelder of bij de orenbalie krijg je koffie of thee of het oors. En dat is hartstikke aan. De opening wordt opvleuren met een bijzondere uitstalling. Zo'n 50 vrouwen uit de buurt die maken van wol replica's van alle planten in de Steense tuin. Het probleem was natuurlijk dat de opening van de nieuwe foyer niet in het voorjaar viel. En de bloemen bloeien in het voorjaar. Dus ja, verzin een list. Toen hebben we gedacht, we gaan dat met z'n allen hier haken en breien. En dan zodanig dat die hele Steense hier op de parketvloer ligt. Nou is dit een gebouw van skiertnis. Denk je dat ze over een paar 100 jaar weer hoe dit gebouw wat vertellen zullen? Dat zou best kennen, ja. Want de skiersteen zit vol verhalen over de bewoners en over de orenbouw, de nijenbouw. En het zou best kennen en zelfs dat het al hier mythologiseerd wordt. Hè? Dat er sterke verhalen over komen van de architect dit en het bestuur zo. En wat zou er dan hoe zijn worden? Toch wel gek misschien. Na 200 jaar bouwen ze dit het zien aan.